Kun je in het kwart eens vertellen wat er al gebeurde maar voordat zo'n stielconstructie op de ziel uiteindelijk stiet? Nou, er moet verschillende dingen gebeuren. Ten eerste dat plan, wat er leidt, wat we dus tot uitvoer brengen moeten. En het houdt in dus we eerst zaak engineeren moeten. Dat we eerst iets bedenken van hoe gaan we die zaak eigenlijk daar plaatsen. Nou, dan hebben we dus een plan maken. Dan wordt daar uiteindelijk een tekening van maken. En dan komt de belangstelling, wordt de berekening op uitvoerd. Hoe zwaar moet het spul worden. Elke keer ben er weer oplossingen. De eerste keer, ik denk dat wij er toen, als we rekenen, een aantal weken mee bezig zijn om het zo voor te maken. Maar het proces om het te bedenken, ik denk dat het wel meer dan een jaar door had. En dan moet het gewoon passen. Nee, dit is een afzinkbaar ponton en dit letten we een zakje naar de bodem en daar steunt het hele podium op eigenlijk. Dit broeken we dus als fundament onder het podium. Deze komt in de midden te liggen, dit is het hoofdponton eigenlijk. En op de zijden zien de kademoeren en er liggen nog smellere pontons om aan te steunen gewoon op de bodem en net op de kademoeren. Nou, dat zijn per kant echt treien, denk ik. Ja, 1, 2, treien, ja. Als je bij de admiraliteitsdagen bent, sjort je helemaal niks van. Nou, die staan dus inderdaad op de bodem, die liggen oorlogmeter onder water. En dat is het fundament voor het hele spul. Geen belemmering in het vaarwater, gewoon elke keer gewoon terugvaren. Dat weet, als je eruit bij het uittekenen gaan, dan weten we exact hoeveel tonnage er aan staat, om stiel in zit. Nou, in dit geval is het 20 ton, om stiel. Daarbij komt natuurlijk ook nog het gewicht van de platen die erop komen. Uiteindelijk zitten de berekenen worden zeg maar op 100 ton. En dat is natuurlijk de platen die erbij komen en de mensen, de tent en alle apparatuur. Uiteraard zit er nog een marge voor overschrijding. De lengtes zijn dusdanig lang dat we in gedeeltes kunnen voeren moeten. Het is uiteindelijk 40 meter, of tenminste het podium. En ja, dat kunnen we net niet erheen brengen. Dus zouden we er ook koppelingen maken om het daar op het werk dus onder te zetten. Zodat we het in vervoerbare stikken erheen brengen kunnen. Past al jaar. Het is natuurlijk zo van wij tekenen natuurlijk mee in 3D. Wat betreft als het goed uittekenen is, dan is het in de fabriek een kwestie van goed uitvoeren. Nou, hier zit de snodeplan opvat om nog een meter of wat achteruit. Dus eindelijk hadden we een beetje werk van hoor. Die moesten alweer verbouwen en doen en weet ik het wat. En we hebben wel zo via dat de prefab is. Dan ben ik altijd weer verloren en wie moet verder achteruit.